Het is gewoon om niet te leven. Wie is altijd sterk te doen? In de mug is het rustig, al het geruteld is. Wie bewaart de kachel en zijn klassen op de deur? Toedeling, aan de couch. We hebben wassen over in de koffie, we vliegen uit de school. We lachen en we zingen en we dansen, springen. Dan weet ik even les, we denken dan. We hebben wassen over in de koffie, we vliegen uit de school. Wat gaan we doen? In de rechts springen we te waai, in de vaste loonslijn. Even dansen, dansen. Daarom. Ik denk de solo, ik denk de solo. Ja, het is solo. Zeg goed. Oh, zijn. Oh, dat is zo goed. Oh, we hebben wassen lopen in de kop. Ik wil niet uit de school. We lachen en we zingen en we dansen, springen. Nog één keer flits, getekend op. We hebben wassen lopen in de kop. Weer voor 3, 3, 4. Iedereen springt de waai weer in wassen lopen, zijn er goed weg. Ik wil niet daar en ik wil drinken. Maar de enge, daar werden we nog weer. Het was eigenlijk wel hoest doen, maar ik wist het niet meer. Ik heb mijn eerste glas en ik had het willen toch mis. Die braakt de kachel en ze passen wat het is. Hoe dreig aan de kant. We hebben wassen lopen in de kop. Weer nog 4 graden, dus allemaal. We lachen en we zingen en we dansen en we springen. Dan ben ik echt steeds getekend op. We hebben wassen lopen in de kop. Weer nog 4 graden, dus allemaal. Iedereen springt de waai in het wassen lopen, zijn hoe dreig aan de kant. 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 Dat is keer. Hoe dreig aan de kant.